Een tafel, stoel of kast. Oude meubels krijgen een nieuwe kans bij Stichting Doe Ertoe. Dit is een stichting waarbij vrijwilligers creatief bezig gaan. De afgelopen maanden hebben vrijwilligers meubels opgepimpt. Vandaag werden ze eindelijk tentoongesteld. In juni is Doe Ertoe verhuisd naar een groter gebouw, waardoor ze voor het eerst ruimte hadden om grote meubels aan te pakken. En we bestaan 9,5 jaar al draaiende, maar we zijn steeds in zo'n kleine ruimte geweest dat het ons niet lukte om te doen wat wij nu vandaag presenteren. We bleven steken op Diemlade, natuurlijk ook heel erg leuk. Nu konden wij, omdat de ruimte groter is, echt onze droom waarmee we zijn begonnen verwezenlijken. Vrijwilligers gaan zelf creatief aan de slag met het oppimpen van grote meubels. Je schuurt het zelf, dan grondverf en dan verschilt het wat je ermee doet. Ik hou ervan het eigenlijk helemaal zelf erop los te gaan. Dus echt met bloemetjes erop. Maar ik zelf spendeer zo'n 15 tot soms echt 60 uur aan één meubelstuk. Ja, dat is gewoon een heel proces. Je gaat gewoon kijken wat kan en wat mooi is ook om eruit te halen wat erin zit. Want je kunt natuurlijk overal gewoon verf op smeren en dan is die anders. Of plaatjes op plakken. Maar ja, het moet ook zo gebeuren dat het andere mensen daar ook iets mee kunnen. Wat heb jij met meubels? Ik vind het wel leuk dus om zelf creatief bezig te gaan. En ik vind het heel goed dat het allemaal duurzaam is. Dus echt oude meubels gewoon een nieuw tintje geven en gewoon mensen ermee blij maken. Stichting Doe Ertoe is er voor iedereen. Er zijn mensen die om redenen geen werk hebben tijdelijk of voorgoed. Die komen natuurlijk hier, want ze hebben tijd. Maar er zijn ook mensen met banen die er even tussendoor komen. En waar je elkaar in het dagelijks leven voorbij loopt, zit je hier bij ons met elkaar aan tafel. En die tafel en de andere gepimpte meubels kunnen van jou zijn. Ze zijn bedoeld om weg te geven aan de ene kant, voor wie zich niet kan veroorloven. En aan de andere kant te verkopen aan wie het wel kan betalen. En het is heel betaalbaar gehouden, want het is hier betalen met een goede daad. En dat kan iedereen.